Nou, het leeft hier geweldig, want als je zorgt wat bij wij komen binnen en we hebben nog stenen, dat we zitten in flow en we gaan gewoon voor 100% voor promotie. Als de kans kreeg om in de eerste klas te voetballen, moest het altijd pakken. En we hadden er een stuk of 4 man van 30 plus in. Als die de kans krijgen, die nemen die kans, dat is heel simpel. Het leeft enorm. We moeten 40, 50 vrijwilligers maar inzetten om alles in goede baan te leiden. Het zou een historisch feit worden. Maar we gaan er al voor. Zo simpel is het. Veel is man. Alleen dat ik denk dat het in ons voordeel is, want Zeerom is wend om op Keungaard te voetballen. En wie ben wend om hier op te voetballen. Dus ik denk dat we in het voordeel zijn. Nou, bij mezelf in slaap komen, dat gaat best. Maar als mijn moeder zei, ja, zo'n wekker worden, dan doe je naar even tegen. Maar dan speel ik die wedstrijd, die begint al te spelen. Noosneun speelt SC Veenwouden een finaletje in Zeerobben in de Nijcompetitie. Promoveerde de ploeg uit Veenwouden naar de eerste klasse. Beleef je het mij vanaf Jelvertrein al op radio en televisie bij RTV NOF. De beslissingswedstrijd SC Veenwouden Zeerobben. Live via 100 Zon en 104.8 FM of op kanaal 20 op je televisie bij Kabel Noord.